Nevens de squallen in Bolzert zal het Fries dus als vak verdwijnen, maar er komt een themaweek van waarom. En dat wilst Oorenskwallen, die onder de onderwijskoepel vallen van CVO Zuidwest-Friesland, wolbot inzetten op de bevordering van het Fries als examenvak. Wij vinden dat er eigenlijk, ondanks het mooie van de Friese taal en de geschiedenis, te min ben binnen die het kiezen. Dus wij willen dus nou los van het oude stramien. Er is net genoeg animo. Nee, dat is wij vinden onvoldoende animo. Maar jouw docenten die zeggen dat er wel genoeg animo voor is. Nou, dat betwijfel ik. We hadden oude jaren ongeveer zo rond de 5 kandidaten voor het eindexamen. Nou, als nou neig is dat in de gemiddelde klasse ongeveer 20 of meer leerlingen zitten voor een examenvak, ja, dan is dat gewoon wat te min. En dat vinden we verder dus in die zin logisch, maar wel zwargelijk ten aanzien van datgene wat we eigenlijk te bieden hadden. Dus daar willen we meer inhoud aan jaren. En dat betekent dus dat er van dit jaar het vak Fries verloren naar een themaweek. En dat vind ik gewoon best een beetje spietig. Dat vind ik jammer. Want sommige bij uit de stad die praten het net, dus dat is ook wel leuk dat hun dat leren dan alleen maar Nederlands praten. Ik verwachtte wel Fries, want ja, bij eerst hier dan wie het wel eens Fries vak, maar ik vind het wel jammer dat het er nou dit hier net is. Als je het net uitsmaren kennen, hoe het hele jaar, dus al die lessen, prop het dan ik net in een laatste weekend, want dat is heel verwarrend en het maakt de band volgens mij net heel enthousiast voor het vak. Het taalcentrum Friesk van het Zeden is botskrokken van het schrassen van het Friesk als vak op het Mannencollege. Ze zorgt het als ouwbraak van het Frieske onderwijs. Deputaire Sietske Poepjes wil graag, maar de squaldirectie impeteert hoe de verorings. Ik gewoon docent binnen min te spreken hoe de koers die de squallen inzetten het. Deze verordeningen hebben we heel goed trosprutsen. Mij het hele docententeam, mij alle vaksecties, ik mij de meesten die het Fries jouwen. Die staan daar heel erg open voor. Alleen dat betekent wel dat je nou wel even over een drempel heen moet. Zaten we dus dat de ouderen jaren dienen maar 1 uur in de week. Nou, dat doen we dus nou hier net. We steeds straks wel keuzemogelijkheden in de tweede klasse. En de inhoud is dus net alleen nog meer taal, maar de inhoud is ook cultuur en geschiedenis.